Waarom smeermama? Ja, dat ik het zelf niet weet, hè. Gaan we eraan beginnen, ja of nee? Ja, er kun je antwoorden. Maar we gaan er sowieso aan beginnen. En mijn borstel lijkt echt op een computermuis. What the fuck. Dat boeit jullie allemaal niet. Wat heb ik vandaag voor jullie voorgeschoteld? Ik vond dat het tijd was dat ik een keer een video deed. Ik ga mijn broek openzetten, want ik heb geen adem voor te praten. Ik heb te veel gegeten, sorry. Ik vond dat het tijd was dat ik een keer een video maakte. Gewoon met de meest gestelde vragen dat ik beantwoord. Want ik kan echt gewoon makkelijk een lijst maken met vragen dat ik elke dag krijg. En moet die dan altijd beantwoorden. En dacht gewoon, tja, ik ga gewoon een video maken waarin dat ik al die vragen, specifiek die vragen beantwoord. En als er dan weer een van jullie idioten een vraag stelt, kan ik gewoon zeggen, hey, check die video. Klaar! Makkelijk, hè? Je bent geen idioot hoor. Jawel, nee. Je bent mijn idioot. Weet wel, ik ben ook een idioot. En ik hou van mijn idioten. Ja, daar gaan we het niet over hebben. En mijn stem sloeg over. Ik heb nog altijd geen adem. Misschien moet mijn broek gewoon afdoen. Momentje. Nu heb ik adem. Dus als je het wil weten, ik zit nu gewoon letterlijk in mijn onderbroek. Oké. We gaan eraan beginnen. Ik ga gewoon mijn lijst pakken met mijn vragen. Vraag nummer 1, die sowieso gaat komen naar de video van waar komt dat hoesje. Mensen, dat komt van mijn werk. Ik kom het maar allemaal kopen. Mensen ze ook nog in het roze, mensen ze nog in het blauw en mensen in dit kleur. En ze is super mooi. Het zijn eigenlijk altijd dezelfde vragen. Ik kan echt al, als ik een video maak, zo zeggen van, dat gaan ze vragen, dat gaan ze vragen. No offense, dat is niet erg trouwens, hè. En die trui komt van AliExpress. Dat is een trui en dat hangt erbij. Dat hangt er niet aan vast. Nee, dat hangt er los bij. En het is met direct. Als je elleboog moet ademen, kun je dat open doen. Of het is gewoon een of andere modetrend. Fuck, dat nog niet weet. En uw vel kan ertussen zitten, mensen. Dat moet ik zeggen. Dus hier. Maar dat zijn dus niet de meest gestelde vragen. Dat zijn gewoon vragen die sowieso gaan komen. Oké, eerste vraag. Hoe kleur jij jouw haar zo? Ik ga nog een keer reclame maken. Ik heb mijn haar laten kleuren bij mijn buurvrouw. De geheim staan hieronder. Haar adres is Nieuwstraat 29 8530 Harelbeke. Voor de mensen die mij naar het buurvrouw hebben horen zeggen, ik kon er niet letterlijk naast. Ik kon er gewoon een paar huizen van. Ik ga niet zeggen links of rechts. Oké, ik wil niet gestalkt worden. Grapje. Stuur mij brieven, stuur mij eten. Telefoonnummer staat hier ook onder. En je moet me gaan en zeggen, ik wil mijn haar hetzelfde like Bo. Maar als je naar een andere kapster gaat of je gaat naar haar, dat is niet gewoon één kleur. Nee, ik heb letterlijk van 8 uur 's ochtends tot 2 uur 's middags daar gezeten. Maar dat is mijn eigen fout. Want voordat ik naar daar ging, wou ik grijs haar. Dus wat heeft ze gedaan? Ze heeft allemaal gebleekt. En dat was goed, maar ik weet wel, ik was ondertussen in de boek aan het kijken. En ik zag allemaal stukjes haar. En ik dacht, dat wil ik, dat wil ik, dat wil ik. En wat heb ik daar gezien? Ik heb daar een soort van grijs gezien. Ik ben de naam vergeten. Maar het was een redelijk donker grijs. En ik heb dat kleur gekozen. En dan heb ik er ook een soort van paars laten insteken. En dat kleur noemde lavendel. En in het boekje was dat echt zo'n mooi pastel, zeemeermin, roze paarsachtig kleurtje. Maar toen dat net uit de kapster kwam, niet verschieten. Dat was echt paars. Like echt donker paars, maar echt opvallend paars. Ze zag echt de paarse streep. En ik was eerst een beetje bang, maar ze had mij verteld, na 2 wasbeurten gaat dat eruit. En inderdaad, na 2 wasbeurten was dat eruit. En nu is dat echt een leuk kleur. Ik weet niet of je dat kunt zien. Maar dat is dat hier. Like. Allee, je kunt niet echt zien, de belichting is ook niet zo goed. Maar nu is dat een soort van wit geworden. Tip is voor dat te onderhouden en voor te zorgen dat het grijs komt. Ook aan alle mensen met blond of wit haar en jullie willen dat het grijs wordt. 1 tip. Zilver shampoo. Echt waar. Ik ga hieronder een linkje zetten naar een fotootje ervan welke dat ik koop. Ik koop die van Zwartkop. Ik kunt dat kopen met het kruidvat. Dat is denk ik 6, 7 of 8 euro. Ik weet het niet. Mama koopt hem altijd. Nee, het is niet waar. Maar mama gebruikt hem ook. Smeermama gebruikt dat ook. Ja. She wanna be like me. Dus ik was dat daar elke keer mee. Dat is natuurlijk niet zo goed. Het wordt niet aangeraden dat je dat meerdere keren in een week doet. Ik doe dat toch. Maar ik meng dat zelf met gewone shampoo. Dus ik neem mijn hand. Ik doe daar de helft zilver shampoo op, de helft gewone shampoo. En dan is uw haar niet like een bos stro. Want van zilver shampoo, ik zeg u één iets, uw haar verandert echt. Ik weet niet, de vogels gaan er gewoon een nest in bouwen als ze het zien. Uw haar droogt daar enorm van uit. Dus wat valt er aan te raden? Like ik, dat samenwassen met gewone shampoo, dat is een trucje dat ik zelf heb uitgevonden. Of als je echt tijd hebt en u niet, like ik altijd overslaap, kun je het wassen met zilver shampoo en nadien met een goede conditioner of masker of crèmespoeling of whatever. En gewoon goed verzorgen. Dus tot zover mijn haar. Ah ja, en soms een keer kam, dat helpt ook. Maar niet veel. Oké, volgende vraag. Waarom krijg jij altijd
donut. En wel, ik ga dat vertellen. Dat is allemaal begonnen. Ik had ooit, op mijn werk. Ik zat daar toen in juni. En ik had een keer honger. Dus ik had gewoon op mijn Snapchat gezet voor te lachen. Oh, wie dat er een taartje kon brengen heeft mijn eeuwige liefde. Bla bla bla. En moet ik er iets weten. Ineens stonden er daar 3 cakesters. Het waren meisjes. En die hadden een fucking taartje mee. What the fuck? Dat was echt een van de zaligste momenten in mijn leven. Ik heb dat al verteld in een oudere video. En ik had het al heel op mijn Snap gezet. En foto's van ieder en dit en dat. En dat heeft mensen geïnspireerd. En dan kwam er een andere keer iemand met een donut. En dan heb ik gezegd, oh donuts, willen jullie dat? Ik eet dat graag. En sindsdien komen er heel veel mensen met donuts. Die periode in de grote vakantie. Ik lieg niet, waren dat er gemiddeld 8 per dag. En dan komt de vraag van uw baas dat niet erg. Nee, mijn baas vindt dat niet erg. Van als er 8 per dag kreeg, kreeg hij hem de helft. Dus mijn baas vindt dat fantastisch. Dus ja, waarom kreeg ik altijd donuts? Ik weet niet, ik heb dat ooit op mijn Snap gezet. En mensen zijn dat beginnen doen. En ze zien dat dat mij blij maakt. Ik weet niet, ik vind het echt het schattigste ooit. En ik heb ondertussen echt al veel gehad. Dus shout-out naar iedereen die al gekomen is. En waarom doen ze dat? Ik weet niet. Dat moet je aan hun vragen. Maar ik krijg dat niet omdat ik gesponsord ben door de Panos of zo. Nee, dat is gewoon omdat ik de beste kijkers ooit heb. En dat zijn jullie. Ik heb nog geen naam voor mijn kijkers. Ik had ooit een keer getwijfeld tussen de boeddhisten. Weet wel, like boeddhisten. Like het boeddhisme is een geloof. En ons boek noemt de Bobel. Dus ik twijfel tussen de boeddhisten en de Basins. Want het is normaal basen, maar bij komt erin voor. Dus de Basins, weet wel. Dus boeddhisten of Basins. Ik klink echt lekker rantibiel als ik dat nu zeg. Het is echt lekker of dat ik fucking Justin Bieber ben, precies. Nee, ik voel mij niet zo, maar jullie verdienen gewoon een naam. Omdat jullie zo cool zijn. Dus kies gewoon stem. Wil je dat boeddhisten de naam wordt? Like de video. Wil je dat Basins de naam wordt? Like de video. En schrijf het ook nog een keer in de comments wat dat je wilt. Dat zou misschien handig zijn. Nu een vraag en het antwoord gaat veel mensen choqueren. Wow, waarom verdek je niet? Heet zoveel. Ik zie altijd eten op je Snapchat. Ik krijg zoveel donuts. En verdek niet. Wat doe je? Gooi dat weg? Nee, ik eet letterlijk alles op. Alles van eten dat op mijn Snapchat staat, eet ik op. Ik ga jullie gewoon één iets zeggen. Ik heb het mooiste cadeau van God gekregen. Ik heb echt de beste darmen ooit. De tip is gewoon, ga heel veel gaan kakken op een dag. Hoe meer dat je kakt, hoe meer plaats dat er is voor nieuw eten. En als je dat niet doet, als je alles ophoudt, dan ga je verdikken. Dus ga veel gaan kakken. Dan mag je eten wat dat je wilt. En pray voor nieuwe darm. Free darm. Ik sport niet. Ik doe niks van sport. Ik heb fitnesstoestellen op mijn kamer. Ik werk in een sportwinkel. Maar ik doe niks van sport. Dat mag je vragen aan iedereen die me kent. Ik sport niet. En ik dieet ook niet. Dat interesseert mij allemaal niet. Ik heb diabetes. Ik zou moeten diëten. Maar ik geef geen fuck. Ik ben gelukkig met hoe dat ik ben. Dus dat boeit mij niet. Oké. Nu gewoon een algemene vraag. Dat over alles gesteld wordt. GSM-hoesjes. Kledij. Make-up. Andere leuke dingen. Eten. Waar haal je dat? Oké, als het om eten gaat, ga ik u doorverwijzen naar de smeermama. Van als ik nieuw speciaal eten of drinken heb, is altijd mama dat koopt. Ze heeft dat altijd mee. Ze heeft altijd speciale dingen mee. Dikke shout-out aan mijn mama. Ik heb al veel lekkere dingen geproefd door u. Omdat ik gewoon geen tijd heb voor naar de winkel te gaan. En zij komt altijd met speciale dingen af. Dus vraag dat gewoon aan smeermama. Als je het ziet op mijn Snapchat, neem er een screenshot van. Stuur het in de DM naar smeermama. En vraag van waar dat komt. Oké, als het om kledij gaat. Ik ga je zeggen, ik heb maar 3 winkels waar ik ga gaan winkelen. Tweedehands winkels. Dus dat is bijvoorbeeld de Episode of de Think Twice. Weet wel, er zijn nog genoeg andere winkels. Als ik een tweedehands winkel tegenkom, ga ik die gaan plunderen. Ten tweede heb ik nog favoriete winkels. En dat is de New Look. Dat is al sinds mijn 11e of zo mijn favoriete winkel. Nu nog altijd. Ik vind daar altijd alles dat ik nodig heb. En ben nu aan het kijken van al mijn kleren liggen op de grond. ben aan het kijken van waar komen er nog veel dingen. Er komen ook veel dingen van de Urban Outfitters. Zo de typische hipsterwinkels. Daar ga ik ook veel. En anders, ik weet niet. En anders ja, in de Zara vind ik ook altijd mooie dingen. Maar er gaat niet zoveel. Want ik heb niet zo graag dat iedereen... Allee, dat ik zo hetzelfde heb like iedereen. Maar dat kun je moeilijk vermijden. Dus dat maakt niet uit. Maar het meeste komt van de New Look of van tweedehandswinkels. Klaar. Ik heb ook een paar kleren van AliExpress. Je mocht dat echt vertrouwen. Veel dingen zijn namaak. Maar je ziet dat niet altijd. Maar ik koop ook geen merkdingen of zo op AliExpress. Maar zo like gewoon een trui, like dat. Weet wel, die vind ik echt cool. En zo t-shirts, like met leuke dingen op. Ja, like die trui van Nap Queen dat ik heb, kom ook van AliExpress. Dat is wat dat de kleren betreft. Make-up. Ik ga meestal naar de MAC. Urban Decay heb ik ook veel van. En alles in de die. Dat moet je maar gewoon vragen. Daar ga ik wel op antwoorden. Leuke prulletjes. GSM hoesjes. Ik zeg u één iets. AliExpress. Alles van AliExpress. Dat is gewoon mijn tweede huis. Echt waar. Je kunt daar gewoon heel je huis decoreren voor €5 bij wijze van spreken. Het is fucking goedkoop. Oké, je moet een beetje lang
wachten, maar het is het waard. Oké, nu een vraag dat te maken heeft met mijn diabetes. Altijd als ik mijn spuit doe of gelijk wel, doet dat geen pijn? Moest het pijn doen, zou ik blijven dat ik dat doe, maar ik blijf niet. En ten tweede, ik heb het al 11 jaar, weet wel, mijn huid kan daar tegen, ben dat gewoon. Nee, dat doet geen pijn, integendeel, je voelt dat niet. Wat ik ook heel veel krijg van vraag, welk liedje gebruik je in je intro en in je outro? De naam weet ik nu niet van buiten, maar ik ga een linkje hieronder zetten. Oké, volgende vraag. Welke camera gebruik jij? Canon EOS M10 gebruik ik. Kijk, dat is een supergoeie vlogcamera. Het gebruiken dat heel veel mensen de laatste tijd. Ik heb hem ook al aan veel mensen aangeraden. En dat hebben hem al veel mensen gekocht. En was super blij. We zijn allemaal één team. Team Canon. Fuck Nikon. Nee, het is niet waar. Ik ga niet haten. Wat vragen ze nog allemaal? Welk bewerkingsprogramma gebruik ik? Zoals iedereen gebruik ik Sony Vegas Pro 13. 14 gebruik ik niet. Ik hou niet van verandering. Dus ik ben bij 13 gebleven. Ik vind de crack gewoon niet van 14. Grapje. Nee. En de laatste vraag is een heel recente vraag. Maar toch wel een vaak gestelde vraag. Waarom smeer mama? Mijn mama heeft dus sinds 1 week of zo Instagram. Ik ga dat vlug een keer tonen. Dit is mijn mama haar Instagram. Ze heeft dan nog maar 1 week en ze heeft echt al veel volgers, vind ik. Dus mamatje, je doet dat goed. Stel je scherp. En zoals dat je ziet of zag, noemt ze dus smeermama. Waarom smeermama? Maar gaat haar gewoon zelf vragen. Ja. Ja, mamatje? Kun je een keer zeggen, mamatje? Waarom smeermama? Ja, dat ik het zelf niet weet. Je weet het zelf niet. Nee? Oei. Nee. Oké. Toch bedankt. Doei. Ja, doei. Oké, dat was de smeermama aan de lijn. Ze weet het zelf niet waarom dat ze ze noemt. Maar ik weet het wel. En mamatje, als je het nu ziet, verandert alsjeblieft uw naam niet. Laat het gewoon. Iedereen kan u nu als smeermama. Laat het gewoon. Maar dus, ik heb een babysit. Nee, sorry. Een vriendengroepje. Zo. Ik heb ooit een keer een video opgenomen met een kindje. Met een vriend. En kan een ei op zijn hoofd slaan. En dus dat is zo een vriendengroepje van mij. En die zijn allemaal kapot jong. Ik ben daar gewoon de moeder. En ze hebben dat niet graag als ik dat zeg. Maar dat kan me niet schelen. Ik hou van jullie, hè, lieve jongens. En ze hebben dus gewoon hun eigen taalgebruik. Oei, mama belt. Smeermama belt. Oh. Ja? Ja, ik weet het. Ja, weet je het? Zeg maar. Ja, om u te staan. Om mij te stalken. Ja. En wat heeft dat te maken met smeer? Een undercover naam. Een undercover... Ah, je denkt hij zei Hannah Montana of zo. Ja. Ja? Oké. Ja. Oké, dank u wel voor uw bijdrage. Ja, dat is goed. Salut. Salut, love you. Ja, het zal wel zijn. Love you too, hè! Nog een leuke toevoeging van mama. Ik ben mijn kluts kwijt. Helpt hem een keer zo. Lol. Die hebben dus haar eigen woordenboek en zo, oké. En een van die woorden is dus broodjes smeren. Als zij een beetje slijmen tegen een meisje en een beetje lief doen en een beetje fuckboy doen. Eigenlijk gewoon, ik ga het anders zeggen. De meeste mensen zeggen fuckboy en ze er zeggen smeerbeer. Het is niet echt hetzelfde. Jongens, ik weet dat ik het verkeerd uitleg, maar het is gewoon een beetje opletten, want ik heb jonge kijkers. Gewoon, en dus als ze een broodje smeren, wil dat zeggen dat ze smooth aan het praten zijn tegen een meisje. Dus vandaar het woordje smeren. Dus mama, ik weet niet, jij denkt dat je een fuckboy of een fuckgirl bent, maar oké. You're een smeermama. Mijn mama heeft mijn vriend heel graag. Zo graag dat ze er woordenschat overneemt. En vandaar is dus de smeermama geboren. En nu hoor ik jullie denken. Allee, ik hoor dat niet, maar weet wel. Waarom heeft uw mama Instagram? Lekker wat ze zelf zegt, voor mij te stalken waarschijnlijk. Maar de grootste reden is eigenlijk voor mij te roosten. Als je nu naar haar Instagram gaat, de link staat in de bio. Ik zweer het, je moet ze echt volgen. Maar kijk, ze neemt dus zo'n belachelijke foto's van mij. Bijvoorbeeld hier, deze foto, waar ik aan het spelen ben met speelgoed van mijn broer en zus. Anyway, als je gewoon kijkt naar de laatste recentste foto's, hier. Ik overal toevallig een gsm in mijn hand. Mama, je moet weten, ik ben een Siamese tweeling met mijn gsm. Ik speel tenminste geen Pokémon Go. Ik zit tenminste niet in level 23 van Pokémon Go. Ik stuur tenminste mijn dochter niet expres een sms van: Bo, ik heb een Pikachu mijn kerstmet vangen in Pokémon. Nee mama, dat doe ik niet. En dan zit ik altijd op mijn gsm. Ik heb echt een coole moeder. En dat was helemaal bevestigd toen dat ik dit zag. Just my mom trying to be a motivational speaker. Dus wens jullie allemaal veel succes met de examens. Tegen dat ik de video upload, zijn jullie examens van pas. Misschien zelfs al voorbij. Anyway, ik zou ze zeker volgen. Het is echt wel grappig. Het grappigste is dat ze gsm altijd zo schrijft. Mama, GSM. Hoe spreek ik het uit? Kan ik een kijken? Kan ik een keer opzoeken op mijn Nee, don't do that. Don't. En dan is ze natuurlijk ook altijd de eerste om leuke comments te zetten. Yay!
Dat is mijn recentste foto op Instagram. Ik ga niet wachten tot dat scherp komt. Het is ik mijn palmboom. En mama heeft daarop gereageerd. Mooie plant. Mom, you're so funny. But don't even try. No, don't. Dus ja, dat is een korte parafrasering van Smeer Mama op Instagram. En ik denk dat dat ongeveer was. Ik zit al zeker aan 40 minuten dat ik gefilmd heb. Ik ga er dus kapot veel uitknippen. Maar alle links van alle andere dingen staan hieronder. En foto's en weet ik veel wat. En worstenbroodjes van de panos met bikkie dressing. Moet je zeker ook een keer brengen. Volg mij zeker ook op Instagram als je dat nog niet gedaan hebt. Misschien ga ik ook leuke foto's zetten van Smeer Mama. Anyway, maar nu ga ik helemaal afsluiten. Links staan hieronder. Volg mij op Instagram, volg mij op Twitter, like mijn Facebookpagina, breng mij 1. Like de video, zeker abonneren. Mijn naam komt erin voor, haha. Moet het bodysten worden of basins? Laat het weten in de comments. En ik klink echt lekker fucking zwanworst. Tot ik er weer zie, met of zonder vragen, met of zonder grijs haar, met of zonder smeer mop. Doei. Ja, deze kindjes wonen ook nog even aandacht. Dus kleine shout-out naar Rudder. Hey! En anders gaat mijn video te lang duren. Die is nu al lang genoeg. Oké, doei! Ja, Never ever meet another cracker so frosty.